Mooi. Moest ik nog eenmaal kjallenbonen, net? Ja. Hoe laat ging jouw wekker van hem aan? Ja, veel. Ja, veel ben ik er maar altijd uit. Alle dagen? Ja. Nou, doe maar. Goed. Doe maar. Ik hel eens meer aan op, ik ben hier tussen jou en zij roeren. Hier hel ik hem op. Wat doe je, jongens? En dan hoe laat breng je hem weer thuis? Die brengen hoerstol weer thuis. Ik heb hem al vanaf mijn geboorte. Dus toen ik geboren werd, toen wende hier al. Ik heb hem vanaf mijn tweede. Ik ben zo'n 40, de 44 jaar. Ja, de eerste jaar net bewust denk ik, maar ja, wie ben mij hem opgegroeid. Hoe oud wien jou toen jouw boerenfeind bij deze familie Nou, ik ben waren? heel sekje toen ik boerenfeind was. En ik ben nu nog in de Sander gedaan. Je wordt haast 80 Nou ja, december. en je bent nog altijd aan het werk. Ja. Eerst had er bij mijn huis omkomt werk geweest. Een paar jaar hier en toen er bij mijn pakenkamer, Pakelau. En toen er bij ons huidkamer. En zo waren we in de troscoot naar Usta. Ja. En het is ook ooit 7, het is ook in jou, het is ooit 7. Ze had het ooit west en zei ze, nou, dat wordt ik. Zie we er gewoon bij, ja. Hier er gewoon bij, ja, zijn die school net samen voort nou. Die mogen naar de hit. Wat is het voor familie? Dat is mijn familie. Ja? En dan steek je familie in. Nou, Wen jou dan ik bij de familie in? ja, ik ga er een beetje uit met mijn mannen. Zo daar boven. Daar heb je ook jammer. Ja, dat ben mijn slepkamer. Daar slept ik altijd in. En dan boven de kaai. Je hebt net zo'n grutkamer. Ja, ik hoef er al niet meer te sliepen. Hè. Maar nou, ik ben daar, jongens, zit ik wat bij de familie op de televisie zien of speeltjes zo, met de wijn. Dus je hebt net meer om te nemen. Nee, hè. Je hebt precies gezien, ja, hier is ja, de jongens altijd in de buurt en zo na in de week of 24 uur vandaag weer de buurt. Ja, rustig jongen, rustig, hey, rustig. Ja, dat rust ik maar. Ja, jong, hier. Ah, super jong. Sibben is gewoon Sibben. Hier is net naar de druk ook aanwezig, maar hier er altijd wel. Is zo super. In principe had ik een heel noffelijk karakter. Het is, ja, het is, ja, je had uiteindelijk maar geen één spul. Nooit. Ja, dat ken ik wel uit, want die brand ik op mijn hoogte. Je bent nooit trouwd geweest, Nee, nee, ik ben vrijgezel. Ja, wat wil je nog meer? Zucht Sibren zijn eigen familie nog? Nee, daar had ik geen contact met mij. Je had nog een paar broers en zussen, maar daar had ik geen contact met mij. Dus hij beschouwt ons echt als familie. Je bent gewoon onderdeel van het gezin. Ze hebben me altijd, nee. Ja. Ze hebben me altijd tegengehoord behandeld. Dit is jouw thuis. Ja, dat is eindelijk wel. Die had het bedrijf mij opbouwd. Hè? Als het ware, als Sieben het weer, dan
Hier waarschijnlijk net zo groot worden, want hij had hier een pottenwerk verzet altijd. Ja? Ja, heel pottenwerk. Maar dat wie... Dan ga je erbij dan. Je wil ik maar praten. Super, zo ik zei ze kennen van, nou, ik ben haast 80, ik hou ermee op. Ja, hier hadden we op. Nee, maar er wordt er altijd nog. Wie ik was gewoon heel meer tijd dan bij de kriesdagen had een beetje na een vrij met. Ik jou bij de kriesdagen ik word bellen van, ik me ophellen, want ik verfilm je daar. Dus dan hel ik me maar op. We hadden het ook al eens aangedroegen van, nou, heel dan maar we een stapje. Maar toen werd het leuk, hij werd beslist net mee eens. Hij zei, ja, hij had echt het idee dat ik een kans schoot werd. Nou, ik zei, dat is beslist de bedoeling net. En, maar we dachten, nou ja, respectabel leeftijd, dat moet me wat opbouwen, of ophouden. Maar nee, dat wordt beslist net. Dus nou ja, we zijn nog even terug. Zolang het bank en word je rondwerk. Mijn leven lang werk, dat zou ik nog meer. Jij dat zo? Ja, dan gaat tegen de kei en ik kan allemaal staan. Maar dit mooie was toch niet? Waarop moet je maar van de natuur genieten. Ik denk net dat er volle boeren in Friesland binnen die zand fijn hebben. Nee, dat denk ik niet. Nee, ik denk dat dit wel vrij uniek is, eerlijk zijn. Ja, nou, daar ben we uiteindelijk wel heel trots op. Dat, ja, dat hij zo lang en op zo'n manier bij die is. Ja, wie had dan wel een plakje uit het hart gekregen. Ja, Ja. is toch wel een fijne man. En zo wil je hem, zeg maar, ja, hij had altijd goed voor hem best en dat ben je hem Ja. voor hem. Dat je dingen, dat zo wordt het man. Maar nee, volgens mij ben er haast geen boerenfijn. Nee, ik denk dat ik de enige nog ben. Ja, Ik weet het net, maar de allerlaatste. nou, misschien, wie weet. Misschien.